Hallo kijkers van Shine Sprites, welkom bij een gloednieuwe aflevering van Avatar Lock X van Pokémon X, Avatar Lock met Sander van GamingsB met een rare intro, kijk maar naast me. Toch? Oh, hoe weet je het? Wat? Ja, ik ken je inmiddels, Sander. Ik ken je inmiddels. Ja, ik moet zeggen, Litten vond het ook leuk. Dat is mooi, dat is mooi. Kun je deze aflevering featuring Litten noemen? Dat zou ik heel leuk vinden. Als ik het niet vergeet, dan zeker. Featuring Litten, oké. Ja, wat ik even wou zeggen, we hebben allebei gegrind, dus we hebben nu allemaal onze Pokémon getraind en we gaan heel even een team recap doen. Ik heb natuurlijk mijn favoriete, hoe heet dat ding? Delphox van level 47. Ik heb een Meowstic van level 47. Ik heb een Azumarill van level 47. Ik heb een, hoe heet dat beest? Sableye van level 47. En ik heb een Mothim van level 47. Ja, dat kan. Dat is mijn teampie. Dat is zo, namelijk. Dus dan kan het ook. Ik heb een Bardo van level 44, oftewel een Snorlax. Ik heb een Sean het Schaap, oftewel de Ampharos van level 44. Ik heb Squirtle, oftewel de Greninja, van level 47. Dan hebben we de Tyrantrum, oftewel de Tyrantrum van level 47. En we hebben natuurlijk Kingalur de Pangoro level 47. En we hebben Dogecoin of Doge of Houndoom van level 45. Nice, nice. Sander, ik denk dat jij de Pokeball Factory nog niet hebt gedaan, of wel? Nee. Oké, dan moet jij de Pokeball Factory nog even doen. En dan ga ik alvast naar de volgende route. Krijg je die Pokeball? Nou, boeien. Pokeball Factory, is dat... nee, dat is de gym. Is dat gewoon helemaal naar boven? Helemaal bovenin is dat, ja. Zelf even te kijken waar ik naartoe moet, want... Oeh, een Flagrant. Oh, ik had echt verwacht dat deze fabriek veel hoger zou zijn. Ik heb wel eens van deze fabriek gehoord, maar... Ik vind hem heel smal ofzo. Of nee, heel klein. Okay, laag. Okay. Laag. Dat woord zocht ik. Ik wil nu ook die Pokeball. Ik heb een Lepabee gevonden. Oh, dus... trouwens, ik moet echt wel eventjes wat vertellen. Oh, er is iets gebeurd tijdens het trainen. En dat was prachtig. Ik heb namelijk een Shiny Shelmet. Nou wil ik die op zich wel gaan gebruiken. Alleen... Het probleem is dat als je op het wifi-logootje drukt, die jij ziet onderaan in het scherm, nu niet meer, want nu staat er O-Power, maar dat stond er, dan blijft hij gewoon zoeken voor internet en that's it, zeg maar. Dus eigenlijk kun je gewoon niet verbinden met het internet. Nee, precies. En je moet hem traden met zo'n andere gast. Ja, hoe kom je hierin? Dat is gewoon aan de voorkant. Ja, dat is slecht te zien, maar je kan gewoon de voorkant kan je er gewoon inlopen. Lijkt een muur, maar dat is een soort garagebox opening. Deze? Nee. Gewoon waar het pad naartoe gaat. Wat? Nee, is dat zo'n Team Flagrant? En die stuurt me weg. Wat? Heb je de gym al verslagen? Ja, toch? Ja. Ja, je had het weer al verslagen. Ja. Dat dacht ik dus ook. Wacht, we gaan even kiezen. Ja. Ik heb geen idee. Wat zegt het Team Flair, gastje? Hey kid, shoo. Of zo. Adults are talking inside. Scream, kid. Scram, kid. Shoo. Oh. Kwam je niet, Tierno en dinges tegen daar, halverwege? Ja, op de half van het pad staat wel zo'n Shauna. Oh, je moet tegen Shauna praten en niet tegen Trevor. Ik denk dat het is. Ik praatte dus tegen Trevor. Ik denk, nou, dat triggert de cutscene wel. Maar nee hoor. Je moet per se tegen Shauna praten. Ja, natuurlijk.
Shanna is toch je mattie? Shanna is wel beter. Maar dat wist ik niet dat dat per se moest. Nee. Ik denk, ze staan beide te praten. Ze horen als ik tegen iemand zeg. Dus als ik dan tegen Shanna moet praten, dan hoort Shanna, hey, hij is er. Maar zou nee. ik denken. Maar... Ik denk dat we daar fout gingen. Oh, ik zat weer te denken. Oh, cringe. No. Oh, cringe. Ik denk dat we dat maar niet meer moeten doen. Nee, nou ja, dat denk ik ook niet. Maar denkt Litten dat ook? Dat is de echte vraag. Oh, nee, hij denkt het ook. Jammer. Jammer dit. Ja, dat is ook featuring Litten, hè? Ja, zeer teleurstellend. Zeer teleurstellend. Ja. Nou, ik kan zeer teleurstellend. Dat is echt toevallig. Nee. Oh. Hé, wat? Zei wat? Nee. Mooi. Ik heb zo'n psychic type nodig. Dat is ook Krogan. Moet je die even... Toxicroak zelfs. Ja, dank je. Dat helpt. Nog gefixt? Nee. Nee, toevallig niet, want ik... zie geen psychic encounters. Zo, uit mijn hoofd. Nee, ik weet ook even niet welke psychic jij mag vangen. Ik had misschien haast nog beter gewoon Delphox kunnen doen. Kunnen kiezen. Want dan had ik wel die psychic type gehad. En dark type, die krijg ik toch wel. Aan de andere kant, ik heb nu wel een water type. Anders had ik die natuurlijk niet gehad. Doe story, dus... bro. Het leven zit vol met keuzes. Ik maak alleen nooit de goede. Rip. Yep. Maar het maakt niet uit, ik ben wel echt overleveld voor deze gast. Deze gast had level 37 Pokémon. Ja, dan kan je mooi... Oh, maar ik wil ook meedoen in de opname. Ik hoor hem ineens... Featuring Litten. Nou, ja... Oh, dat ga ik ooit wel een keer doen. Ik ga ooit een keer, als ik ooit een kat krijg, noem ik hem Litten. Dat is wel leuk. Of Glammeow. Nee, dan vind ik... Nee, Litten is leuk. Litten is leuk. Want Glammeow evolved in een Perugly. En die is ugly. Die is zeker ugly. En ook purr. Ja, nou ja, dat is ook een positieve gedeelte. Ja. Okay. Tot welk level mochten we ook weer voor de gym leader? 53. Oh, ik had gekeken. Wat was het? 53 toch? 53, ja, nu je het zegt. Ga ik nou... Ik switch Snorlax weg naar King Alert. Doet deze Mighty Anna roar, zodat mijn Snorlax weer terugkomt. Ah. Dus er is gewoon letterlijk in deze turn niks gebeurd. Het lijkt wel alsof die gast een protect deed. Dan gebeurt er ook nooit iets. Nou, dat deed hij niet. Nou, dat had ik liever gehad, want dan kon ik tenminste aanvallen in plaats van gehit worden. Ja, maar dat maakt niet uit, want we leven. Deze Mighty Anna is neer. En ja, dat... Ja, wel eventjes. Die is echt zo'n gore Pokémon, hè? Ja? Dat is, weet je wel, die roze bal met, bal met veren. Hoe heet het, die van die spritsie evolueert. Die parfum Pokémon, zeg maar. Ja, oké, okay, ik weet welke je bedoelt. Nou. Niet zo heel erg poggers. Nee. Dat is een understatement. Zo'n Golbat. Kijk, en dit is waarom ik Sean heb. Want Sean het schaap kan dit fixen. Het is een schaap. Ja, Sean. Ja, Sean het schaap. Toen was het stil. Ja. Lekker awkward. Ja, ik was even aan het lezen of hij ging zeggen wat ik moest doen. Maar dat is niet zo. Ja. Ik denk dat ik zo tegen de ijsgym moet. Of nee, die moet ik eerst ergens in de grot gaan halen, dacht ik.
Kom niet eerst de Psychic? Nee. Of Psychic? Oh ja, hier is denk ik geen gem. Maar wat? Hij wel. Wat? Maar volgens mij is hier boven wel de grotto. Oké, en nu? Deze kant op. Ben ik nu terug bij af? Nee toch? Nee, volgens mij niet. Oh nee, toch niet. Nee, gelukkig niet. Timerbal! Ik heb een quickball en een timerbal gevonden. Het is feest. De twee die ik al bestelde. Wat toevallig. Of soms niet. Oh nee, toch niet. Ik denk dat Nintendo in het complot zit. Dat denk ik ook. Ik weet het haast wel zeker. Nintendo heeft dat gewoon geplaatst hier. Allemaal bij jou te pesten. Oh, ze gaan de andere kant op. Wat is dit? Moet dat? Of ja, ja, ja. Dan doe je iets goed als dat gebeurt. Oké. Dat was dus geen afleiding van Team Flare. Uiteindelijk moet je ergens rechtsboven belanden. Dat is waar je naartoe moet. En dan moet je tegen van die... ik zit nu tegen een Swallowed te vechten. Okay. Ja, uiteindelijk moet je zeg maar bovenin tegen van die commanders van Team Flare. Ja. Oké, ik wil de Litten even wegzetten en ineens valt alles om. Zie je wel, jongen. Deze Raichu gaat kijken, bot. Wist je nou dat ik toen met Sun and Moon die starters had gewonnen? Via bol.com? Twitter account? Nee? Wat? Oh, dat was echt... Dat is echt... aantal jaar geleden. Toen had ik... was met de release van Ultra Sun and Moon, denk ik. Oh ja? En toen hadden ze zo'n giveaway dat ze van die... Van die poppetjes van de starters van Ultra Sun and Moon, zeg maar, dat ze die weggaven. Grappig. Dus ik dacht, ik reageer gewoon. En guess what? Ik had toen gewoon gewonnen. Nice. En zijn het van die plushies? Nu heb ik dus... Wat? Zijn het van die plushies? Of? Nee, ik kan ze wel even laten zien. Nou ja, Litten heb je al gezien. Nee. Als je de video bekijkt. Oh, niet laten vallen. Dat is Litten. Is Poplio, ik moet wel eventjes doorgaan met de game, anders dan loop ik nog verder achter. Ja. En dit is Rolly. Wauw. Het is fantastisch. Het lijkt wel alsof dit Gen 7 is. Het was wel toepasselijker geweest alsof als ik de Gen 6 starters had. Maar ik moet zeggen, ik ben meer fan van de Gen 7 starters. Ga eerlijk zijn. Ja, ik ook wel. Ja, ik ook. Ik vind eigenlijk alleen Greninja wel vet. Ja, same. En die anderen zijn wel gewoon oké. Okay. Maar het is beter dan Poshiwot en Tepic, maar... Ja, maar eigenlijk heeft de vuurstarter van Gen 6 eigenlijk een beetje dezelfde treatment gekregen als die van Gen 7. Want, Brakeson en Torkoal zijn wel vet, alleen Delphox en Incineroar zijn weer minder vet. Al vind ik Incineroar wel vetter dan Delphox. Ja, ik ook wel. Ik zit eigenlijk altijd wel gewoon een beetje te grappen dat ik Incineroar ziek hard haat. Alleen het is gewoon dat ik Torkoal gewoon echt gewoon heel vet vind. En ik vind het een beetje jammer dat de potentie die het had. Ja, precies. Snap ik. Maar goed, daar kunnen zij ook niks aan doen. Nee, nou ja, eigenlijk wel. Ja, trouwens, ja, maar weet je, de ene vindt dat weer niet leuk en de ander vindt dat weer niet leuk. Dus ja, je kan het toch nooit... Dat is waar, maar ze hebben het wel al meerdere keren gehad. Ze hebben het letterlijk bij Tepic. Toen hadden ze ook gewoon een varken dat op een aantal vier poten stond. En toen ging die ineens twee. Toen hebben ze bij Gen 6 nog een keer geprobeerd en ze hebben niet... Het is er niet opgevallen van, hé, dat werkt niet. Ja. Dat vind ik wel een beetje apart. Maar... Ja, maar dat komt omdat ze dan altijd vergeleken worden met Blaziken. En Blaziken is gewoon te goed. Nou. Ga Blaziken niet overtreffen. Dat is waar. Dus maar ga ik echt... Hoe werkt dit? Waar moet ik naartoe?
Ja, je moet uiteindelijk rechtsbovenin belanden. Oh, wacht. Moet ik hier gewoon naar boven lopen? Oh, en dan moet ik in het huisje. Ah. Ja, ik zie het al. Ik ben gewoon dom. Oké. Ik zal je niet tegen. Oh, dat praat hij wel hoor. Sure. Dat klopt, ja. Dat klopt, ja, mijn jong. En verder ben ik lekker aan het pixelmonnen. Ik weet niet wanneer jij weer komt pixelmonnen. Ja, misschien straks nog eventjes. Hoe gaat het met school? Oeh, ja, bijna met Delphox kwijt. Wel goed, ik ben er mee bezig, dus dat is al heel wat. Dat is de eerste stap, hè, als je er mee bezig bent. Zeer waar, zeer zeker waar. Dat is ook de lastigste stap. Ja. Vooral als je op een gegeven moment weer het overzicht kwijt bent. Niet dat het mij ooit gebeurt hoor, maar... Dus stel, hè, dat zou gebeuren, dan is het altijd weer het lastigste om het op te pakken. Want dan is het zo van, help, ik moet zoveel doen, maar ik weet niet wat. En dan, ja, dat is gewoon kut. Ja, precies. Ik snap hem, Laat me eens met rust, jongen. Zak. Maar ja, ja, het gaat zo zijn gangetje. Ik denk op zich wel dat het wel moet lukken. Oké. Nice. Als eventjes een aantal opdrachten ook nog meewerken en goed beoordeeld worden, dan komt het goed. Ja, hoe beter jij ze maakt, hoe beter ze worden beoordeeld. Ja, dat is waar. Maar dat... Ik twijfel sowieso al bij alles wat ik inlever van, is het eigenlijk wel goed, dus... Ja. Oh jee. Nou, dat ligt gewoon meer aan mezelf. Dat ik ben een Pokémon kwijt. Oh, wat? Welke? Moltim. Oh, ik dacht dat je een Pokémon kwijt was. Wow, wat een haat! Een leuke Pokémon. Wauw. Oh, gaan we dubbel battle doen? Nee, please niet. Lekker haat voor dubbel. Je. Nee. Maar. Nu ben ik salty, omdat je zo onaardig deed tegen mijn Moltim. Weet je, ik was nog zo trots op mezelf dat jij zei dat. En ik keek gewoon niet heel vrolijk. Ik dacht gewoon, oh wat shit. Weet je wel? Toen dacht ik, ja Sander, dat is hoe het hoort. Zo hoor je vrienden te supporten. Ja. En toen hoorde ik dat het maar een Moffin was. En toen dacht ik, ja oké. Okay, maar had naar mijn motten? Dat had geen hele goede Pokémon. Ik heb nog wel... Gedaan. Voor de support van mijn Moltim heb ik nog wel mijn Shiny Moltim shirt aan. En dan nog wordt mijn Moltim dood en dan ga jij ook nog eens haten naar bovenop. Oh. En dit is geen lulkoek, ik heb echt mijn Shiny Moltim shirt aan. Oh. Dedication. Ja, ik dacht misschien helpt het, maar nee, nu is hij dood. Nee, maar nu vind ik hem wel leuk. Ja, tuurlijk. Like we believe that. Ik weet niet, ik vind... Wacht, oh. Moffin is toch dat bladeren stukje. Dat bolletje met bladeren. Nou, de evaluatie daarvan is Moffin. Oké, dan heb ik misschien iets minder gelijk. Ja. Ik geef mijn fout toe. Gast, wat wil je nog meer? Ik heb per ongeluk mijn Moffin geheeld, dus ik moet nu even terug naar het Pokémon Center om te vervangen. Er stond zo'n vrouwke in de grot waar ik was, die hielde mijn Pokémons. Dus ik moet hem eventjes eruit halen. Nee, nu heb je verloren. Dan heb jij volgens mij ook al een keer eerder verloren, meneer Sander. Ja, dat klopt. Maar dat maakt niet uit. Je moet wel zo de regels aanpassen dat het alleen voor jou geldt, zeg maar. Ja, gunstig. Wacht, waarom doe ik... Ik ken jouw soort. Ik ben echt dom. Ja. Ik dacht, ik heb een ground type nodig. En mee in dat proces dat ik zat te denken van... Oké, ground. Toen dacht ik, ja, op ground is water super effective. En ik besef me net dat er gewoon een manet trick in het veld stond. Dus dat ik gewoon heel dom bezig was. Tja, zal ik daar eens op zeggen? Maar ja.
goed. Welke Pokémon monster hadden ze? Geef mij zo'n Master Ball, alsjeblieft. Die is al oh, wacht, ik mag die niet. Heb ik nu... Oh, je kunt kiezen in deze game. Nee, je, Master Ball je krijgt ze allebei. Je krijgt ze allebei. Ik dacht wel dat zou heftig geweest zijn als Big Nugget ook nog op de eerste plaats stond. Yeah. Wat alfabetisch wel logischer is trouwens, maar... Maar goed. Wauw, dat was wel... Dat was wel heftig. Dat was zeer zeker heftig. Hoe kom ik terug? Hey. Let me back. Let me in. Oh, let me out. Trouwens, Sander, de intro van aflevering 18, tenminste dat voorstukje dat ik voor mijn intro heb, zeg maar, die is echt heel grappig. Waar gaat het over? Nou, dit is dat jij zegt, oh, dit is maar een houtdoem. En toen verloor je een Pokémon. Nou. Ah, nee, vond ik iets minder gewoon, gewoon instant karma, zeg maar. Daar kon ik wel om lachen. Ga nou de andere kant op, ik wil naar huis. Maar ik kreeg toen ook instant karma hoor, want ik lachte daarom omdat dat gebeurde. En toen gingen er bij mij meteen twee Pokémon's dood en dat kon jou ook niet eens iets schelen. Je zei van ja, nou en? Dat zei je. Ja. Oh, kut. Nee, dit wilde ik niet. Sorry Milan. Dat was een foutje. Wat gebeurde er? Hakenkruis in het beeld? Denk je dat je met Simon opneemt? Alhoewel. Nou, ik zat namelijk vandaag Simon's video te kijken met dat scribble.io. Ja, dat... en daar ging het ook fout. Ja, maar hoe teken je anders Duitsland? Nee, ja. Het is wel... Het was wel edgy, maar... Soms moet je een beetje hoekig zijn in het leven. Ja, sowieso met dat groepje, jongen. Oh. Ja, ik heb al aan Simon gevraagd of ik de volgende keer mee mag doen. Sven die zat alleen maar piemels te tekenen de hele tijd. En ja, dat is waar. Zo. Dus ik dacht, nou, dan kan ik ook wel eens een keer iets. Met die Anaconda. Wat net uit de. Dat jij van tevoren zegt, oh, je gaat zeker weer een mannetje tekenen met zo'n grote piemel. Toen, ja. Toen deed hij dat ook. Ja. Het was nog grappiger geweest als ik toen had gezegd... Oh, je gaat zeker weer een mannetje met een supergrote slang tekenen. Ja. En dat het dan Anaconda zou zijn. Nou, op zich wel grappig zijn. Dat zou zeker. Ik moet alleen nog eventjes de kijkers nog eventjes wat laten zien. Want ik heb hem nog niet laten zien. Wat gebeurde? Oh, dus jij? En... Ja, dit is hij niet prachtig? Hij is prachtig. Ja, ik ben wel trots op je, Sander. Level 30. Op zich is hij ook niet heel erg under level. Nee, die kan je nog best wel uiteindelijk als je... Wacht, heb ik een Gebite? Gebite was toch dood? Ja, die is dood. Die is dood gegaan in aflevering 18. Hoe ik dat weet? Oh ja, ik zit in mijn verderfbox. Waar ook mijn shiny in zit. Oké, okay, nee, dan... Dat moet ik even fixen. Dat gaat voor verwarming zorgen. Ik dacht ook al van toen ik dat zag van hem. Ja, jouw... Gebite is helaas... Jouw Gebite ging dood bij dat intro stukje. Ja, daar was ik toen... Ja, dat klopt. Daar was ik toen heel salty over. En terecht ook. Oké, moet ik route 15 gewoon nu volgen? Daar kan je eigenlijk een beetje doorheen rushen. Tenminste, dat heb ik wel gedaan. Maar zit hier geen Pokémon voor mij dan? Zal ik eens kijken voor jou, ja? Mightyena. Ik heb hem openstaan. Behalve Mightyena. Behalve Mightyena? Ja, want die heb ik. Watchok, Ponyard. Oh! Ponyard wel. Dat is een. Klefki, zei je dat nou? Nee, Klefki kan je daar vangen, maar die zou eventueel voor mij zijn. Maar ik dacht even dat jij Steel had, maar je hebt Steel niet. Ja, maar Ponyard is Dark Steel, toch? Ja, Ponyard mag wel. Ja, oké, okay, dus die mag wel, ja. Jij was er ook bij dat ik die aan het hunten was. Weet je dat nog? Ja. Er staat me nog wel iets van bij. Die is blauw, toch? Ja. In plaats van rood? Dat klopt. Of is die rood in plaats van blauw? Nee. Nee. Rood is normaal.
Ja. Een gebite. Oh, wat een haters dit. Oh, doe ik het weer. Sorry, Milan. Wat doe je? Ja, iets wat het verboden. Oh, Sander, uitschakelen. Uitschakelen die knop. Dat gaan we niet doen. Ja, ik doe het nu steeds per ongeluk. Maar dat komt omdat ik hem aangezet heb met trainen, want ik... Ja. Ja, dat snap ik. Ik moest gewoon trainen vanaf... Oh, hij doet dik. Oh, dan ga ik Earthquake doen. Maar ja, ik moest trainen vanaf level 15, dus ik had het echt ook wel nodig. Ja, tuurlijk, maar dat mag ook. Weet je wat echt raar is? Die Gebite deed dik. Ik deed Earthquake. En ineens staat die Gebite weer en gaat hij zo van... Nee, ik ga dood. Zo van, bruh. Je hoort onder de grond dood te gaan. Ja. Dat hoorde ik niet te zien. Maar oké. Ja, dat zag er heel raar uit. Hij deed het tegenovergestelde van disappearen. Zoals ze dat noemen in het Nederlands. Weet je wel voor jou? Rip, Lim en Floyd. Ik heb Janma in mijn team gedaan, hè? Ja. En ik moet echt lachen om zijn naam. Ik heb hem vlieginsect genoemd. Waarom? Ik heb geen idee. Ja, ik wou net die vraag stellen. Jij kent me zo goed. Oh, dan moet ik niet. Discharge raakt iedereen. Kan ik het best bij Rantrum. Want die resist. En dan discharge en dan is Driflim dood. En Floette is dood. En Tyrantrum is... Nee, Tyrantrum is hopelijk niet dood. Maar het zou wel kunnen. Tyrantrum is een coole boy. Ik mag hem wel. Als mijn Tyrantrum doodgaat, dan cancel ik de serie. Nee. Nou, bedankt voor kijken. Hoe wist je dat hij dood was gegaan? Nee, dan zou ik niet zo reageren. Ik ga eerlijk met je. Wat? Grassy terrain en mijn team wordt gestoord? Waarom zou je dat doen? Omdat het een loser is. Wel. Oh, ik deed bijna Earthquake. Holy damn, dat was niet helemaal... Le bedoeling. Nee. Loet, is dat Psychic? Of Fairy bedoel Fairy, ik? Fairy, ja. Fairy. Oké. Okay. Oh, dan had ik misschien beter niet Tyrantrum. Dus als je Poison of Steel hebt, dan ja. Nee, ik heb Dragon in mijn team right now. Oh, wacht. Dit was een domme tijd. Oh, dit was dom. Shadowball. Oké, maar als het goed is, een fucking Dino is toch wel sterker. Of sneller dan een Floette. Al wel. Wel sterker, maar niet sneller, denk ik. En Floette nou, is, Floette is in ieder geval dood, dus dat maakt niet meer uit. Nu moet ik zeggen dat bij Pokémon dat soort dingen niet heel vaak kloppen. Dat is waar. Extra sensory. Ik heb wel geen psychic, dus misschien ga ik die toch eventjes aanleren, ondanks dat het geen step is. Abom Squirtle learned extra sensory. Kun je ook zo'n Ash Greninja krijgen in dit spel, of is het alleen een Sun and Moon? Nee, alleen een Sun and Moon. Wauw, wat lame. Toen ze dit spel maakten was Ash Greninja nog niet eens bedacht. Nee? Nee. Ah. Oeh, Ali Playruff! Nice! Oh, ik dacht aan Rockruff, dus ik dacht echt van, huh? Die mag je toch niet vangen? En toen, oh wacht, Playruff is de move, de very type move. Ja. Oh, ik kan deze wall niet breken. Is dat nodig? Nee, je kan er als gewoon omheen. Oké. Okay. Je moet in ieder geval gewoon rechts aanhouden. Want als je te ver naar onder gaat, zeg maar, dan... Volgens mij loop je dan meteen de volgende route in. Ik weet niet precies meer hoe dat werkt. Ik weet in ieder geval dat je gewoon rechts aan moet houden. Ja, dan doe ik dat. Scorupi mag ik ook vangen, want het is een bug poison. En hij verandert in poison dark. Ja. Dus ik mag hem in beide gevallen vangen. Oh ja.
Body slam gaat wel killen, denk je. Je kan hem altijd yawnen. Natuurlijk. Fuck. Oké, dit keer deed ik het niet, maar ik wilde het wel doen. Toen hield ik me in. Dus dat is positief. Een soort van. Ik kan ook gewoon een ultraballetje gooien. Als hij nu niet zit, dan raakt hij straks de sleep. Dan kan ik ook weer een ultraballetje gooien en dan heb ik meer kans. Dat klopt zeker. Ah, nee, 3 shakes. Dat is flauw. Dat is flauw. Oké, maar hij is nu asleep. Dus nu zou ik hem wel kunnen vangen met een ultrabal. Als jij klaar bent met jouw gevecht en ik ook met mijne, dan gaan we de aflevering even pijn. Ja, ik heb Scroopy. Yay. Hip, Scroopy, hip. Scroopy vind ik wel vet. Drapion. Ook. Dus. Stapige piel. Oh jee. Ik was even bang dat ik weer een Pokémon kwijt was. Hoe moet ik dit ding noemen, gast? Oh, ik heb trouwens mijn Shiny Shine Sprite genoemd. Yeah. Vond ik wel leuk. Dat vond ik ook leuk. Ik ga hem. Nee, dat is leem. Shit, hoe moet ik nou zo'n beest noemen? Prinsen. Oh, wacht, ik weet er wel. Ik weet er wel één. Ik noem hem Lobster. Ik snap hem. Ik zat even te denken, maar ik snap hem. Ja. Niet nog een gevecht. Ik wil gewoon eventjes... Oh, dit is van Mighty Anna. Die heb ik nog nooit gezien. Dat was... Zo'n machtige hyena. Ja. Waarom heb ik Snorlax voorop staan? Die kan toch ook niet runnen? Waarom dacht ik, ja, nee, dat is een goed idee. De zwaarste Pokémon ooit. Dat is niet waar, maar... De dikste Pokémon ooit die er bestaat, dat is ook niet waar. Die maar, zet ik voorop. Doe maar niet. Een dikke Pokémon die in mijn team staat... Die zet ik voorop. Dat lijkt me slim. Nee, nou, dat was het niet. Nee. Spoiler, dat was het inderdaad. De Meletown. Ah, je had gelijk. Je krijgt eerst de ice. Nee. Hier zit geen gym in deze stad. Ah. Want de ice gym is inderdaad gym 8. Er zit een Snowbell City of zoiets. Dat klinkt als iets wat ik gezegd heb dat we eerst de Psychic Gym moesten vechten. Je bent ook een goeie jongen. Wat zat je? Nooit game gespeeld en weet ook nog gewoon beter de volgorde van de gyms. Huts. Nou, dat is niet waar, want ik had echt niet geweten. Ik weet toevallig de laatste twee, maar in de goede volgorde, maar de andere had ik echt niet geweten. Mm-hmm. Ik had niet eens de typings geweten, jongen, van de eerste 5. Nee, en ik zei nog dat Clement de 5e gym was en toen zei jij nee, het is de 3e en toen was het toch wel de 5e. Dus... Ja. Als je nu in die Dendermiltown bent... Ja, ik zou de aflevering afsluiten als ik jou was. Oh ja, zeker. Bedankt voor het kijken van deze aflevering. Vond je dit nou een leuke aflevering? Doe een duimpje omhoog. Vergeet zeker niet op Sander's kanaal te abonneren. Die staat in de beschrijving. En hij is op Twitch. Is hij affiliate? Jotten. Ja, en Sander's South emote is nog niet goedgekeurd. Maar misschien dat jij dit kijkt wel. En misschien ben ik ook gewoon live en kun je die emote spammen als je eventjes 5 euro'tjes betaalt. Als, ja, dat is een klein dingetje. Of met de Sanderpunten de hintmuntjes betaalt. Slim. Bedankt voor het kijken. Adios, amigos.